Wie het wat beter waren als juster. Er kwamen wel een paar buien voor, maar lang net zo volle. En ik denk lang net zo volle wetter als juster. De ruimte voor de zinnenwierder en hegere temperaturen. Hier bij mij in Haas heb ik de zinnen erbij en een maximumtemperatuur van 19 graden. Hoe ziet het waar eruit? We gaan eerst even naar Joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we opleidings- en bewolking. Misschien nog een enkele lokale bui. En de temperatuur die stadig zakken naar zo'n 11 of 12 graden. Ik morgen ziet het er heel goed uit voor ons. Het ziet er nu dat we op de meeste plekken haast droog waar houden. Met name in het noordwesten en in het waardgebied lijkt het droog te houden. Er is wel sprake van een kans op enkele buien, vooral in het midden en in het zuidoosten van de provincie, letter op de dag. Temperaturen ek morgen heel goed, 20 of 21 graden en daarbij zit er een zwakke tot matige west-noordwestelijke wind. Daarmee wel weer daar onder het vooruitzicht voor de komende dagen. Tonsie kan een beetje een oergangsdag worden, maar waarschijnlijk droog waar. Ik ging er in elk geval nou vanuit. Het regenwetter komt er wel aan en dat zullen we dan op vreed al gebeuren. Vooral later op de dag kan er wel aardig wat regenwetter vallen. Maar vooral in het weekend lijkt het een wetterbelet te worden. Tonsie temperaturen nog van zo'n 19 graden en de wind is dan matig, ongeveer vrij krachtig uit het noordwesten. Stadig gewoon helpt die wind aan. Na het weekend dan zullen we al een krachtige en later op sneeuw een harde wind uit het noordwesten. Dus wat dat dan belangrijk, het wisselvallige waar komt weer om. Nou maar even volop genieten van het mooie waar van Joert en Moon.